Goed 28 miljoen euro is er investeerd om vooral het maatwesten van uw provincie beter bevaarbaar te maken. In het traject tussen Wier en de finish van de Alvesterentocht op de Bonkenbeljout binnen 15 bregen verhegen, verder binnen Sloesnoorlijn bij Wier, bij Belsum en Ouderlaaien. Het resultaat ervan begint deze zomer zichtbaar te worden voor de ondernemers uit de regio. Bij camping De Blikveert in Sint-Anne hier ze het altijd al druk, maar nou Hielendal. Ja, het zijn al je bootjes. Mooi dit waar van de laatste weken. Het is nu nog rustig op een morgen, maar de hele dag terug, ja, het vaart een hele soort bootjes. Ondernemers binnen wiesmal die extra watersporttoeristen op in de wolf verbeterpunten. Monika Dijkstraat, een horecabedrijf in Bethlehem, en jij van gewoon klanten dat er op een vaarroute net een soort informatie beschikbaar is hoe het gebied. Dat er onderwijs voor sommige mensen wat minder on de route zelf te beleven is. Dus dat laat het de belevingselementen, zeg maar, die lezen dan wat meer op het land. En ja, dat zullen ze vanuit wetter net. Zelfs werken ze nou aan een app voor op het telefoon, zodat je allerhande informatie vinden kan over het bekende Alvesterenbrechtje van Bethlehem. Extra informatie dus voor de toerist, maar daar word ik volop van de vaartocht genoten. Rietkragen en allemaal mooie vogeltjes en ja, het is allemaal hartstikke goed. Allemaal goed bevaarbaar ook op dit moment. Dan hoe we nooit bedaad dat al die extra toeristen net alleen nog goed binnen voor de beurs, maar ook voor de conditie kan Bregenwipper Sietse poepjes mee instemmen. Je maakt je op zo'n dag aardig kilometers. Ja, dat wordt wel eens een beetje onderschat, maar ik zei ze altijd, mijn zaad ken in de basentijd. Hoe vaak maak je dit ritje op een deel? Op een dag? Ik denk wel een 30, 40 keer op een dag. En op hoeveel kilometer komen we dan uit? Nou, dan zal ik op 40 kilometer uitkomen. Hè? Het is een kilometer per loop ongeveer. Jo, hij is een flinke kutten. Ja, maar die had ik sowieso al. Mooi bedankt.